praat rustig door, want dat zijn we gewend van Sander. Ik ben Stan Rijven, ik zit al heel lang in de muziek en daar ken ik eigenlijk Sander van, zeg maar eind jaren 70. Het Beursplein voor Sander, maar ook voor mij, heette toen Hoedisk. Het is dezelfde letter B, plaatjes scoren. Ik werd popjournalist bij Trouw. En Sander die ging altijd wel mee, want die vond het wel leuk om zich te encarneren met het journaal. Zo was er het Koopsmobiel. Peter Koops was journalist bij de NRC en later bij de Volkskrant. Ik zie Peter Koops nog binnenlopen bij de Matzo, die was net open. Na een fantastische recensie van de Simple Minds of UB40. De krant werd al 's nachts gedrukt om 1 uur en Peter kwam altijd 1:15 dan de Matzo binnen. Die had dan daar die krant en die liet dan zien van kijk, hier ben ik. Sander stond er altijd naast van ja, maar Peter, jij had toch iets opgeschreven wat ik al had gezegd in dat bewuste Koopsmobiel. Het Koopsmobiel, dat was een ziekenhuiswagen van de firma Citroën. Daar reden wij mee naar Haarlem, naar Pinkpop, etc. Daar hoorde Sander bij. Maar Sander hoort ook bij een van de voorlopers van de dance community. Wij weten de Roxy, iedereen prijst natuurlijk alle DJ's zoals Eddie de Klerk. Maar Sander was een ziener en een zakenman. Hier om de hoek, het staat nu leeg, fotozaak, maar daarvoor opende hij daar de box. De eerste echte dance discotheek van Amsterdam. Je moet er naartoe, dit gaat lopen als een tierenlier, dit gaat het helemaal worden. Oftewel, hij had al zijn aandelen al op de box gezet. Ik zal het u sterker vertellen, die naam is blijven hangen. De firma Schimmelpenning heeft zojuist de box uitgebracht. Hier zitten 100 sigaartjes in. Rookten ze straks op ter ere van Sander. Maar Sander was eigenlijk ook een soort veerman. Ik ken hem al die jaren uit de diverse cafés en de diverse plekken. En de laatste jaren vooral bij Harry's hier op de hoek. Ik zat daar 's ochtends dan met een kop koffie. Doe maar een broodje ham en een broodje ei en een koffie. En dan zei Sander altijd, broodje bal en een biertje graag. En terwijl hij 3 biertjes op had, gingen er alweer 20 onderwerpen over de tafel. Ik sprak iets minder over de beursberichten, maar vooral over de muzikale beursberichten met hem. En ik ontdekte ook dat hij eigenlijk net als een singeltje een A- en een B-kant had. De A van Amsterdam, dat was zijn etalage. Ja, ik sprak inderdaad Bram Moskowitz. In die tent, daar moet je echt gaan eten. Die is net open, die heeft een 9,5 gehad van Van Dam. Is echt van goed. Of we gaan naar Bordewijk, daar heb ik ook met hem gezeten de eerste week. Kostte slechts 125 gulden per gerecht, min of meer. Met een vergrootglas moest je het stukje vlees achter de aardappel vinden. Maar het was wel fantastisch. Dat was Sander. Het was een grote verhalenverteller. Het was een soort Regox bandrecorder zonder stopknop. Het liep er door. Of een langspelplaat die op repeat stond. Maar dat was ook een B-kant en dat was Limburg. Dat was Limboland. Zo gauw dit had over Sittard, zijn familie. Dan werd die grote mond werd een klein hartje. En ik heb zelf ergens familie liggen, niet via Wilders gelukkig, maar wel in Limburg, in Venlo. En ik denk dat dat de reden ook is dat ik net als de meneer die hiervoor sprak, een van de weinigen ben die nooit 1 millimeter ruzie met Sander heeft gehad. Simpelweg, het ging ergens over of het ging over niks. Maar het ging ook over 3 anekdotes die ik nu wil noemen. Hij haatte sport, dat hebben we al eerder gehoord 2 keer. Maar toch, de laatste 50 jaar zijn er bijzondere sportmomenten geweest. Denk aan Art Schenk, denk aan Ajax met de eerste cup. Maar denk ook aan 29 mei 1985. Sander woonde toen nog op de Leonardo-straat. Hij ging voor mij koken. Op de draaitafel zaten de nuggets met die heerlijke psychedelica. En op de eettafel waren de kipnuggets. Dat is weer een ander verhaal. Ik zeg, Sander, ik wil het toch even zien. Dit is een hele belangrijke wedstrijd. Dit is het WK. Dit is de finale. Dit is Juventus tegen Liverpool. Ja, maar dat is voetbal. Ik zeg, maar het staat niet op de plaat. Ik zeg, maar we kunnen het zien. Laat maar even kijken. Nou ja, het was de we hebben even een stukje gezien, werd uitgezet, we gingen muziek luisteren, we gingen eten. Ik zei, laat toch nog even kijken. En toen zei hij, nou ja, vooruit, zet de televisie dan maar aan. Nou, dat was het heizeldrama van Brussel, van het EK. En toen zei
Toen zei Sander, ja, voetbal is toch eigenlijk wel een hele leuke sport. Tien jaar later, hij belt zijn man in bonus, want hij was veel op beursplein 5 en 6 aan het schuiven. Hij had money gemaakt. Ik had hem eigenlijk nooit meer over de aandelen. De enige is, heb je nog veel cd's, heb je LP's al verkocht. Toen kwam hij hier om de hoek wonen. Maar met sommige dingen is Sander, dat weten we, te vroeg, maar hier was hij te laat. Hij moest uit dat huis en hij had dit al verkocht, maar hij kon er niet naar binnen. Ja. Hij was een beetje down and out. Hij was zo, nou ja, wat je vroeg op de cd, ik zag zo'n half junk, zo'n zwerver. Niemand wou hem meer hebben. Ik zeg, Stan, weet je wat? Ik zeg, kom maar bij mijn huis. Maar onder twee voorwaarden. Je koopt en je helpt met de kinderen, want ik was freelancer, maar eens per week haalde ik de kinderen uit de straat op. En die entertainde ik met voorlezen of we gingen de buurt in, whatever. Ik zeg, Walter, Sander, daar moet je wel aan meedoen. En hij zei, oké. Okay. Zo heeft hij bij mij 2 weken op de bank gelegen. En heeft hij dus, ja, ik geloof het niet, maar het is echt waar. Hij heeft dus aan kinderen verhalen voorgelezen. Maar die kinderen zeiden, wie is die rare oom? Ik zeg, ja, hij heet Sander en hij houdt van muziek. Oké, dan is het goed. Maar wat zei Sander toen? En hij kwam toen met een quote van W. S. Fields. Do you like children? Yes, if they're well prepared. Dat was Sander. De laatste anekdote, en het was 3 dagen voor zijn dood. Ik zat weer aan de koffie en hij aan het bier bij Harry's. Het was 's ochtends om 9:30 op een dinsdag of woensdagochtend. En ik had hem net de week ervoor een singeltje opgestuurd. Dat had ik gevonden bij Concerto, want er zijn nog een paar tweedehands platenzaken. En daar sms'te ik, of daar e-mailde ik met hem over, koop de nieuwe Shine Dick. Want daar staat een interview met de man van de Question Mark en de Mysterians, of noem maar op. En het was een singeltje uit Sittard van een carnavalsvereniging. Het hoesje was zwart-wit en rechts stond een man met een krullenbol. En het was sprekend Oscar. En het was sprekend, nog meer, Sander. En ik dacht, Sander, nou heb ik je. Jij speelt altijd mooi weer aan die A-kant van Amsterdam, met de B-kant, dat is Limbabwe, dat is Limburg. Jij hebt bij carnaval gezeten. En toen zei hij, ik ben dat niet, maar ik zat wel bij een carnavalsvereniging. Toen dacht ik, ha, ik heb je. Dat nummer zou ik graag willen draaien, maar dat ligt nog hier om de hoek. Maar in plaats daarvan wil ik eigenlijk de muziek draaien die hem het liefst was. Niet die in dat verdomde boekje en die verzameling staat van Leo Blokhuis, maar de real thing uit de 60s, de echte goede psychedelica. Ik ga niet 96 Tears draaien, want die hebben we allemaal nodig op dit moment voor Question Mark en de Mysterians. Maar ik ga draaien Ricky Erickson en de 30 Flyers voor Floor Elevator. En hij zit nu te lachen van boven en hij zingt, en hij, Sander zingt mee, You Gonna Miss Me. 30 Flyers. Thank you.